Doctorandus Hebkema en doctorandus Tjepkema zijn even terug op het dorp op de reunie van de school met de Bijbel te Lollum of Za. Op vrijdag 12 juni, 2:15. Die Rindert, hoe is het met jou? Die Bindert, is dat je vrouw? Werk je nog steeds bij Philips, ja? Ja. En dan nog met de Shell? Ja, jong, de tientje het hut. Verstaat je vrouw ook Fries? Geen woord. En die van die, nog van je stoer. Nou, dan gaan we maar weer op het Hollands oer. Doctorandus Hebkema en doctorandus Tjepkema ontmoeten elkander op de reunie van de school met de Bijbel te Lollum of Za. Op vrijdag 12 juni, 2:15. De tint is feestelijk versierd en op het podium daar giet het squallenhaat naar het wut. Een voegjong kerel met een but, modern en kritisch aan de zien. Vooral die mij nog net ken, ik ben Bart Hendrik van der Ven. Nou je. Het jong ding naast hem is zonder mis de nije squaljuf die te zonder meer als burg is. Dat wie nu steeds al even oorsbindert. Jonge oud-juf de Vries, die hier noos als een teksel van boerenwijn. Zo taai als leren, zo zoer als brein. Jonge oudmaster Brink had mij nog slijn. Die hier een rottige tactiek. Woest er in de klas net omliep, dan luts hij ons in piep, goed lang. En trouw die dan de hittekop mooi vol in wang. Maar zie je, daar zit er nog wat Brink. Die is nou ik haast honderd, denk. Ja, zo hoort je het hem zelf net, hè. Maar hij dacht nou je meg weer, hè. Nou, master zucht, master het nog rindert en bindert. Het rint hem droog. Ja, ik ga studeerd en bindert ik, dat is nooit verkeerd. Waar we destijds bij master nog heel wat leert, hè. Nou klinkt er een apostelijk lied, een squal bij een jongen dat geniet van elke reunisten daar op een wijze van Valdera. Squallen is de hondetier en elke is je tolle lieke tegenblier. Och Sjouk, maar zie wat je nou bent. Wat toch dat ik ze net bekennen. Rindert van Klaas en Jel en Bindert van Jan Hin. 12 vrouwen als een weide heerst in van uw maalje. Och, mijn leers just het meer. Ik ben het Sjouk en zij is Griet van Jelle Bouk. Ben dat je een vrouwje? Dag mevrouw, leuk is het hier, hé? Ja, nou, en al die kunde die je ziet. Ja, we hebben destijds, ik en Griet, wat met uw mannen afgeskarreld, waar of niet? Doctorandus Hebkema en doctorandus Tjepkema rennen heel wat oude kundes in het lief op het krees versierde beddendwarp, Lollum of Za. Op vrede 12 juni middags, een uur als 5. Ha vrouwje rennen dimmen mij door het dorp, want toch, Sandai zegt hen natuurlijk niet zoveel. Bindert is sentimenteel. En Rindert kende ze eigenlijk pas toen hij al doctorandus was. Als je ze bezig ziet, dat stel een hemelbreed verschil, dat wel, met hun posities daags bij Philips en bij Shell. En de fanfare klinkt wat rauw. Hoewel je haast geloven zou uit de verhalen van die twee dat de muziek niet onderdeel van het concertgebouworkest. En dan versta je echt geen pest van al dat Friese om je heen. Oh God, ze nemen er nog heen. Waar moet dat zo vanavond in dat tempo heen? Doctorandus Hebkema en doctorandus Tjepkema verliezen hun status na een dronk of 10 op het heil en de glorie van Lollum of Za. Op vrede 12 juni, 's avonds rond 1 uur of 10. Jongens, doctorandus flauwekul, jongens, of timmerfeind. Het is een spul die hier in voorop in de show en door in de WAO. Maar Joert draait het voor het hele stel om onze school met de Bijbel.
En morgen dan ben wij bij meneer. Wij nemen nog een. Ik trakteer. Schön is die oude Zeit, die komt niet meer. Het bijen komt in de mavrom. De jonge kleer en het skom van bier speelt elke status bij. School met de Bijbel op een klei, daar leidt de weerheid en het lok. En mooi jongens, dan ben je wel even druk in het proces. Een kot in het nauw, van baas en hypotheek in touw. Wat rent zo'n aan je lip, ik misselijk uit de klauw. Maar ik het feest rent te horen. Het praat verliest nou elk verbogen. Van wat zoekt is dat geen punt. Maar van die jing die het nochter is, komt dat ze suntjes zo wollen hoer als mooi oorwijd gouden hoer. De vrouwen vinden het welletje zo. Maar een pinnig kniepke en een trio pikken ze slim de kaai van de Opel en de Peugeot. Dokter Anders, heb maar. En dokter Anders, ja, kom maar. Razen mij je zwieren hollen los op het lief. Hoe de fjouwerbaas auto wij, 4 van lollen of sa. Op sneunde tredje juni moas, een oeros 4.